Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Hij weet net wat er wil, maar hij wil net werkje. Van werkje stond de menske aan. Hij wil jou dat er wil naar India wil, want de wiet en de wijsheid die vindt men daar al gauw. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Je hebt bij mij een bijzondere gast aan de tafel. Sterker, hij had een hele stapel boeken hier al deadline, dus we hebben genoeg stof om te praten. Het is een verhalenverteller. Het is een schreeuwer, het is een oud-docent, maar hij doet nog volle meer. Het laatste boek is nog niet verlien, maar het is toch een beetje de kapstok, want ik vind het wel even leuk om daar nog even terug te praten. Maar als Kotterman had hij een mooi hoenenboek geschreven. En dat ik nog met hele mooie werken, schilderijen van Tjibbe Hoogheemstra. Ik had toen Douwe Koortstra. Ik ken hem van heel lang eigenlijk al, dat hij de columns hier bij de Omroep verzwargen. Maar van Imker tot Libbesgenieter. Het kan een heel boek worden, Douwe. Welkom, mooi, dat is de best. Dank u wel. Ja, dat boek, dat zou altijd nog kennen. Dat je vervelend is, ik schroef mijn lippen op. Maar dat zijn de serieus verhoorden, de vragen vanzelf. Maar ik had wel eens in mijn omgaan. Ik had er al iets beginnen mee maken om alle avonturen met mijn bijen, met het verschijnsel bij en imker op te schreeuwen. Dit is daarbij waaide mij aan als kattenmenske uit het neergang, treien de telefoon. Tjibbe Hoogheemstra, Lieveren, Drenthe. Tjibbe, hier ik, Schotselien, ik al een keer getroffen. Die hier hem Oosa opsluiten viel in de corona en die hier ziet daarbij leeuw tekenen. Hij zei, nou laat je het hele atelier vol met schetsen en tekeningen van die hounds, even een boekje dus daarbij maatje. Nou, was toch de verhalen bij maatje Kiel een verhaal over eens erbij maken van een catalogus van hem, van een uitstalling in Museum Belvedere. En ik zie dat ik wat opsluit in die coronatijd, dus ik ben begonnen. Ik hier die tekeningen aan het zien. En toen gaan wij een boekje maken. Ze staan volslijn los van elkaar. De tekeningen, de illustraties, of hoe ze maar neemt, het beeld en het wit. En daar weer voor ik al een uitjouwer voor. We hadden een Stabai on Tour, een theaterprogramma bij maken. We hebben première in Rotterdam gehad 2 keer. We hebben in Zeeuws-Vlaanderen West, we hebben in Lochem West, we hebben in Den Bosch West. En we hebben in Wietmarsum West en Rieën en weet ik het al hier. Want het weer zo'n succes. Er kwamen 12 Friese printingen en een Nederlandse oerzetting. Populaire hoon. En wij hadden dan 24 maart vreed. 24 maart de laatste vaststelling in de skiersteens in Veenwouden. En dan hebben wij daar een heel mooi project aan gehad. Bist hij tussen wat een hoenemal worden? Ja, ik hier juster rond ik een slag door het dorp en dan tref je mama eens erbij en dan doch ik mij voor als deskundige. Ja, kist het karakter van het beest intussen omschreeuwen? Ja, dat slag het wol. Echt deskundig ben je net, maar ik ga nou die hoon van Tjibbe zo vaak mij maken en het is apart, maar nou zorg je ook Ronoms daarbij en terug heel Nederland. De eerste hoon die ik in Zuid-Frankrijk zeg, wie is daarbij? Die ronde rode merk. Dat waren wel Nederlanders die er uit een camper roegelen, maar zo gaat het nou. Als je ergens met douane binnen, dan in ieder valt je eigen daarop. We hadden een soort willen in alle geval, en de harkens en de lezers en daar gaat het om. Ja. Riek wil je er net van, maar je stukken doorworden of oren zwarte putjes aannemen, maar dit... Het gaat in de literatuur en de proza wel net volle zwart beeld om. In de cultuur valt dat ook sata, of ouw. Ja, het heb ik hoe het besjorst inderdaad. Nogmaals, mooi dat er best. We gaan straks nog even tropraden over het boek, want ik had mijn produceren besjoen, want die werken van Tjibbe staan erin en de verhaal ik. Wordt het Trodieren een beter idee krijgen wat het publiek leuk vindt? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik ben begonnen als reisverhalen schrijver, als redacteur van het verneemde Algemene Culturele Maandblad De Strikkel.
En dan weer in de Sidenuur en toen ben ik mijn reisverhalen begonnen. En dat weer voor het eerst, dat weer in de jaren 80. Ja. Roemenië, hè? Ja, Roemenië weer de eerste. Romke en ik reizen en protten. En dat weer in Scott in de Roos. Ja, Romke is mijn vrouw. Werken net toevallig in een reisbureau business. Dus zie ik misschien wel een oren hobby gaan passen. Heel samen, je weet het net. Het libben hing het van tafel onelkoor. Ja. Reisverhalen. En die reisverhalen heb ik 1, 2, 3, 4 of 5 stuk of 6 zo'n boeken schreeuwen. Op een bepaald stuit vernam ik dat die boeken minder verkochten, liek als alle Friese boeken, dat die omzet achteruit gaan. Het is een beetje veel werk, het reisje net, maar wel het schreeuwen dat ik denk ja. Die groep lezers wordt liedste, die wordt ouder, dat is logisch. Oren schreeuwen zitten daar ik mee. En toen heb ik dus heel oud weekend werk maken. Een beeldenroute in Hout, in Bjermen, Uitslijn. En altijd hebben we een groot succes. Jurjen van der Kooi, de bekende volkskundige uit Boetenpast, hier nog een laadvol erotische, net publiceerde volksverhalen lezen. Hier er al een paar keer hoe praat ik zei, nou, moeten wij die van het jocht halen, daar jouwen wij een boekje van uit. Ik ga ze bewerken, ik ga ze aanpassen, ik ga ze actualiseren. Nou, dit voel OSA, erotische verhalen. De Wierte Poes en orenonvolgen verhalen. Groot succes. Ik ga hier bij dit boek nooit in jet. Maar het is in het Fries, dat kunnen we net lezen. Nooit in een jet. Samen uitverkocht. Maar de hoon Kreksa, dat zijn hele oren onderwerpen. Ik vind dat mooi om te doen. Want je schreeuwt wat. Je nou een reisverhaal schreeuwen of een verhaal over een hoon. Of je maatje, of je stroomlijnen. Of je schreeuwen op naai een erotisch verhaal. Maakt het net uit. En dan verneem ik wel dat het publiek dat mooi vindt. Wie in die zin een beetje experimenteel hast. Dus even zien wat er ja, want dit weer er net. Nee, die erotische verhalen wie altijd van Sieden gooien door de Damje Asma's en de Sitsian van der Molens en Ipa Portingas in een laat mijn slot erop. En nou kwamen ze van het joch dat weer de kerst op de Friese volksverhalen taart. Wij winnen het laatste pad van de wereld, want Ronom, Uus, Loan, wie die boeken al verschijnt met erotische vertellingen. Dus dat vind ik dan mooi om te doen. Jonge jongens uit jouw rijregaat. We hadden daar een soort erotische tour van maken door de provincie. Boekhandel bestelde eerst in en 3 weken later won ze al een doos van 50 jaar. Wie het net aan te slepen. Wat ik daarmee belibben had. Plattelandsvrouwen die ze kochten. En hield dit zijn. Ja, het is net van mezelf, ja, maar het is van mijn boervrouw. Ik zei, en joh, wel 2 boekjes. Zei ja, maar shit, het is van die vrouw. Want die doet het net bij jou te keepje. Nee. Dus dan krijg je er een hele range van reacties. Als van die reisverhalen. En zei ze mij, dat staat bij boek ik. Je komt bij kinologenclubs. Je komt bij hondenliefhebbers. Dat is wel... Je kunt echt een verhaal hier. Ja, dat gaat dan weer een verhaal van jou hier. En dat vind ik wel mooi. Omdat er bij beide boekjes dus ik een theatervoorstellingje zie. Een optreden. En dat maak ik graag doen. Je brengen het boek dus naar de meesten. Onder de meesten. Bij het publiek. Ja. En dan verkeert het ik. Hoe zit het maar stil in die boekhandel? Maar dat is een Lieds taalgebied. Ja, dat mag ik in een Lieds taalgebied. Trouwens, in het grote taalgebied, jij in Nederland, die schrijvers voor al je per contract verplichten om op te treden. Je moet bij de bibliotheek en je moet zitten te signeren. Ja, ik zal nog zo'n Adu Chapin interviewen op 15 maart in de bibliotheek in Burgum. Ik ga zijn agenda bezoeken. Nou, hij sjouwt heel Nederland uit. Van Beemster, Delfzijl en van Sittard en Dordrecht. Dat vind ik net altijd mooi, want daar word je er erg van. Maar het moet wel. Ja. Want je moet in de publiciteit bloeien. Er moet een boekhandel staan, die boeken moeten verkocht. Dat is een belangrijk onderdeel. Mooi, ik kom graag in Schotland met het vakantie. En dan ga je een festivalmaand in Edinburgh. Ja. En dat is zwier literair. Zeker. En daar gaan ze precies hetzelfde. Ja. Ik neem het altijd, maar in de muziek nemen we dat promo's. Eigenlijk hetzelfde deel. Ja. Schreeuwers worden interviewd over hun boeken. En het is gewoon, u komt maar. En ik had het mooi, ik ben verteller. Dus ik krijg een soort uitnodiging om als verteller op te treden. Maar dat is volle meer in eigen gang in. Dan neem ik die boeken ik mee. Ik wie vrienden zijn in een aardige volle kerk in Reertjerk. Dan biest die boeken ik te kepen aan. Vertel wat door de stabij. Het hoeft maar 4 minuten te wezen. Dus als schreeuwer krijg ik dan ik gelegenheid om die boeken bij het publiek te brengen. Ja. Handel, je komt weer te wonen. Dus het geef van aapnoot mes. Ja. Is wel eens uitlult? Nee, ik liet me altijd inspireren door een blik, door een glim in
in het publiek en dat geeft me heel dit beter uit. Ik schep net op, maar dat vind ik mooi om te doen. Om zo'n groep bij de kloten te krijgen, bij de ballen te pakken, zeg ik altijd. Dat moet in de eerste 10 minuten barren. Dan mag zo'n groep die daar ouwachtend zit. Nou, hier is Douwe Kootstra, die zit op een programma die vertelt volksverhalen. Of we weten het net wat er doet, maar ze nemen het wel zo'n lezing. Nou, deerlijker wordt als lezing is er net. Dan mag die groep voort de goede zenders instellen. Dat de goede kant uitstraalt en dat ze naar die taal loekst. En als ze één keer bij die haast, dat zal elke optreder, is er nou een muzikant, is een voorlezer of een verteller, dan has ze te pakken en dan mag ze op die golflengte horen. Ja. En dat hing het dan van de kar af van die verhalen. Lang, kwart, grappig, jenstig. Dat mag je wat afwisselen. Dat was leren, hè? Want ik heb nog toevallig had ik er zelf ervaring mee. Maar zo'n soort van voorstelling, praten. En bliksem, dat vond ik. Ik denk nog cirkel 30 met mijn dikke kop achter die microfoons bij op haast. Ja, is dat wat oors? En dit is dat wat oors. Ja. En dat zie ik wel betocht. Maar als het dan op zo'n podium zit, in zo'n liedseeltje. Ja, wat moest je doen? Zelf wat vertellen? Of ik heb een paard met Harry de Jong, de popjournalist. Ja. En die had twee hele tjokke boeken geschreven over zijn verhaal met Johnny Cash en de Stones. En ik interviewde hem en hier werd wat live muziek bij. Dus dat ik ben het heel lang met Robert. Dus ik voel een ervaring voor het leven. Heel eerlijk zeg. Dat zijn mooie dingen. Maar bleek je, dit is wat anders dan mijn Noorwegen. Ja, dit is live, er is publiek. Ja. Er zijn reacties, er wordt lager. En ik wist het verstandelijk, maar toen ben ik erachter gekomen, het is een vaak. Ja, het is zeker een... Daar had je lang hoe die op dat gevoel. Ja, ik ben begin hier laatst jaar, dat stond begin hier 80 begonnen, maar dit soort grapmakkerij, ik als verteller. En je komt in het onderwijs, dus je binnenwent om met groepen te werken. Ja. Dat scheelt wel vanzelf. Want als je net vlot uit de woorden komt bekennen, kan je ook geen verhalen vertellen worden. Want ik leer ze net zin voor zin uit te hollen. Ik zet het bonkerak in de hollen. En dat bonkerak mag zelfs van alles onhangen. Ik zeg altijd de crisis bij hem. En die mag vol hangen met die eigen taal, met die eigen woorden, met die eigen grappen, met die eigen woordschot. Eén keer wordt het verhaal 6 minuten, andere keer wordt het verhaal 8 minuten. En ik waarom brengen het 3 minuten? Als het mat, dan neemt het te stappen. Waarom was daar zo flexibel in best dus? Ja. Dat mag wel, want soms zeggen ze, ja, kwartier van die maar verskoft ha. Vanwege de omzet van de horeca word je daar een beetje rekening mee houden. Nou, dat doen we dan. Ik heb wel van acteurs die daar zenuwachtig van worden. Want die zitten mooi vast onder een tekst. Ik wacht op een kloef van die en dan zet ik mijn tekst die ik uit de holle leerd ha. Maar ik zit er helemaal alleen voor. Ik heb een microfoontje dat goed gaat. Soms gaat het mijn microfoontjes net goed. Als het goed gaat met het microfoontje, dan zeggen ze, nou, jou nooit wordt een Douwe Kootstra en dan gist er in die oceaan, red jou maar, drie kwartier. Dan mag er echt even staan. Dat is concentratie, maar dat is ook ondervinding. En vertrouwen op jezelf en vertrouwen in die verhalen, die repertoire. Dat is belangrijk. Ik ga altijd van de 100 verhalen die ik ken, zal ik er nog... zeg ik, oké, ik ga naar het Fries gekregen Wumkes in Burgum. Wat voor publiek zit daar? Hoeveel komen er? Zal ik er nou? Dan maak ik een listje van een stuk of 12. En dan zit ik daar te plekken en dan denk ik, nou, ik weet net. Ik mag maar net mijn weer de poesverhaal beginnen. Nee. Dat gaat er wat te net. Ik mag het wat opbouwen. Maar ze vinden het hier wel mooi. Ja. Christelijk of net. Ja. Ze vinden het wel mooi. Alleen maar ze letterlijk waarom mee. Ja, maar alle keer een beetje geleidelijk. En ik denk, nou, dan begin ik met dit verhaal en dan begin ik met dat verhaal. Ja. En de voorzitter had een iebringswitje sprutsen. En daar pik ik een zin uit. En dan kom ik automatisch bij dat verhaal uit. Dus zo werkt dat met die ondervinding. We praten straks verder. We gaan eerst door de muziek nog even hebben. We iepen hem met Door de Veeman. Hendrik Hashish. Prachtig nummer. En Door de Veeman. Ja. Ja, nog steeds wel een begrip in de provincie. Zeker. We in de openbaarheid net zo volle meer, maar dat had met leeftijd te krijgen. Waarom kiest u voor Doeren? Ik ken Doeren lang. Hij was mijn leraar biologie op HAVO. Hij had mij de troksnee van de baarmoeder leerd. Ik geloof dat dat Fries geword school leave is, maar dat vind ik wel heel basaal. Ja, van die tactiek hier net voor een soort fretten, maar in alle geval, het was een heel aardige man. Wij zijn wat in de proteststreming en Milieu, Vereniging Noord-Nederland ben we bedaren. Dat lijkt mij wel wat als woordman. Ja, ik ben nou altijd wel wat was en kritisch. Kritisch, sterk gevoel voor rechtvaardigheid hak. En ik neem net alles samen maar in het wat draaien automatisch on. En doen we die blikken.
een hele mooie tekstenmaatje. Hij wiek heel muzikaal, hij is multi-instrumentalist. En ik ga hem dus al die jaren volgen. Het wie is eerste protestjonger. Wij balen van die centrale. Doet in jaren 70 die centrale bij de Bergen maar bouwt weer zo. Schitterend tekst. Door de zong dat, hele stoet meesken achter hem aan. En verder... Ja, later kwamen al die jongers, liedjesschrijvers kwamen op. Iedereen neemt hem maar singer-songwriter. Komt met de straat uit, dat denk ik weer in mijn gitaar. Alweer heel meertig. Maar door de stutser echt de boppen uit. Hij kon dat instrument heel goed beheersen. Hij schreef hele mooie teksten. Zijn grootste hit is dan Omke Wopke, dat is een vertaling. Dat vindt hij spietig, maar Sagir, dat kan je net... Zes leven, hè? Kan je net sturen. Ik bedoel, Pieter Wilkens had knoopjes. Ik net zelfs kreun. Maar het wordt zijn grootste hit. Daar kan je net omheen. Dat verliezen kan je net voortvaaien. Ik had het noemen dat ik uitzocht als een soort orde ondoende. Hij werd ouder, zijn onthoud werd minder. Hij stopte mij optreden. Hij wil ik geen afscheids optreden. Dat past helemaal bij zijn aard, want het is net een man van een protoljocht en geflonker en pomp en circumstance. Maar hij staat op eenzame hichten wat dat onbelangrijk qua muzikaliteit, qua teksten. En ik het onveel van de tijd geest. Maar hij zijn leert uit de jaren 70, 80 van Hendrik Hasjes uit de Houtere Hagen als woordman spreekt mij dat ik zo aan. Alleen de titel al. Alleen de titel al. Bijnamen en de short het al voor je. Ja. Hoe is het ik voorstelt, maar de hardste voorstelling bij. En in een van die zinsneden, van die fragmenten uit die tekst, wordt dan Wollersbroek net met de smargepoorten op het bankstel. En dat zei dan genoeg. Mooi, dat doe ik even eerst. En mooi om te draaien aan het begin van deze aflevering van Noorderwien. We beginnen terug met orenmuziek. Guadalcanal March from Victoria at Sea. Ik lees het maar letterlijk voordouwen. Ja. Guadalcanal March. Ja. Victory at Sea. Het is brassband, kopermuziek. Ik hou wel van dat pure koper van een harmonie. Van dat bombastisch. Van een fanfare. Nou, bombastisch kan het wezen, maar het hoeft net te spelen. Ik klassiek. Een mooie brassband. En daar hebben wij een hele sterke traditie in Friesland. Maar deze Guadalcanal March from Victory at Sea, omdat ik dus die muziek op prijs stel. Hier heb ik een persoonlijke band mee, want Guadalcanal is het haateiland van de Solomon-eilanden. En de Solomon-eilanden liggen in de Pacific. Staat 3 uur vliegen van Brisbane noordeestelijk. Dan komt dus rechts van Papua Nieuw-Guinea bij de Solomon-eilanden. En die Solomon-eilanden werden bezet in de Tweede Wereldkrieg door de Japanners. En de geallieerden, Nieuw-Zeeland, Australië en Amerikanen, wie sterren benauwd dat ze van daaruit de sprongmaatjes doen naar Nieuw-Zeeland en Australië. Dus de Japanners moesten daar van die Solomon-eilanden van Guadalcanal regen worden. Romtje en ik, mijn vrouw, had daar in 88 west en de zegt dus letterlijk en figuurlijk die oorlog nog onwijzig omdat ze die ruimte net broeken. Er hangen vleertuigen in de bjemmen, de Sherman tanks stien er nog in de file, ook groeit er bananen, bjemmen en oortropische gewas. De kanonnen stien nog op het strand. Bizarre tafereelen. En daar is dus van augustus 42 en februari 43 is daar vochten door de Amerikanen, de Nieuw-Zeelanders en de Australiërs om die eilanden en dat haateiland te bezetten. En er zijn duizenden deren bij vallen. Vandaar de naam Red Beach. En de Iron Bottom Sea. Als toen die zee vleegt, slechts donkere skaden in dat heldere warme wetter en de lijn naar vleendekskippen. Panzerkruisers, torpedobootjagers, transportskippen die wien daar al je torpedeerd. En die lijn daar als donkere skaden al je om die eilanden heen. En daarom kan ik mij heel bot voorstellen, omdat ik dat zo'n hou op Guadalcanal, we hadden er een paar weken geweest, dat zijn componist dus zei, ja, ik maak je daar een fleurige mars over die Victory at Sea. Want daar kwam die Victory bij vanzelf.
Het verhaal van Guadalcanal, March from Victory at Sea. En mijn gast Joert, dat we coachstraatje krijgt inschakelen, vertelde waarom hij deze muziek zo waardeert. En hoe het eigenlijk in zijn lippen kwam, door een reis die smaken hast. Ja, we hadden al een beetje hoorn. De schroeverij begon eigenlijk met een reis naar Roemenië. Ja. Ontstier het verhaal daar trouwens? Ja. Of is daar heen gegaan om te schreeuwen? Ik wie doe OSA interesseren, kwam ik terug op mijn opleiding Pedagogische Academie in het Vertaligens. Ik hier stage rond bij de Frisian Academy in the Fields, oftewel Friese Academie, Jordandij. En toen dacht ik hier schreeuwen hoe de hybriden de tweetaligheid en hoe oorgebieden in Europa. Toen dacht ik, nou nog even naar Roemenië. Onder de bezielende leiding van de omheegvallen schoonmaker Nicolae Ceausescu. Nou kan ik mooi schreeuwen over de Hongaarse en de Duitse minderheid daar. Hoe ze dat aanpakken met die talen. Maar toen kwamen wij daar en we maken de dingen mee. Bij de eren die van de hasses voelen. We zeiden, ja, maar ik ken net hoe die meertaligheid schreeuwen. Ik moet hoe dat land, hoe die meesten schreeuwen. Hoe die lange regen van de winkels. En het regime natuurlijk. Het regime en, en de corruptie. Ja, doe Ron het nog net helemaal op zijn eind. Maar je zeggen duidelijk dat het een vier hen uitroepelen land weer. Maar een economie die het net doorhouden. Maar corruptie, maar meesken die het net zelfstandig tochten en onderdrukt waren. Dus daar hebben wij zulke bijzondere, aparte, schokkende dingen meemaken, belibben. Dat toen kwam ik thuis voor de strikkel met een heel oorreisverhaal. En dat weer dus toevallig de bette van mijn eerste reisverhaal. Die meertaligens is er helemaal bij bleun, want er weer een hele oren dingen te melden. En toen ben ik in die algemene verhalen verder gegaan. Ik neem wel altijd, hartje wel altijd mee sampareren van ja, hoe gaat dat je met de taal? Maar het totale beeld, de persoonlijke impressie van zo'n bestemming neem je dan wel mee. Ben je nog steeds een reiziger? Ja, van Simmer, we die in Crackers 50 geleden hebben we een interrailkaart gekocht. Toen hebben we met de trein naar Oostenrijk, Frankrijk, Zwitserland en Spanje west. Madrid, Salamanca, Avila, Girona, 4 weken lang. Reizigers in die zin, ik in Holle. Reiziger is een heel grote, was die in Holle met dorst, hè? Ja. Is dat verloren met hier? Ja, want je bent breder, je krijgt een breder ondergrond. Filters. Ja, je bent minder gauw remers. Je wordt wat rustiger. En ik ben er benauwd om drompels te gaan, omdat jou eens van alles al mij maken gaat. Zo had je op een brommer liftje terug Vietnam reizen binnen, dan maken ze mij met een tweedehands taxi de pis niet lauw in Spanje. Snap je wel? Ik altijd weten, het komt goed, rustig blijven, vrolijk blijven. Of het nou Vietnam is of Cuba of Spanje, hindert niet, komt altijd goed. Maar het is dus net zo dat als het wat ouder wordt, dat die kwetsbaarder feels. Ja, dat is wel zo vanzelf. De drompels 43 best en dan denk ik, meidjes, ik zit maar een conflict mee. Ja. Dan kijk ik mijn mannetjes tegen of ik zeg maar wat. Toen wij daar naar die Solomon Island gaan, maken wij ons net druk over bloedtransfusies, over vaccinaties, over besmettelijke ziekten. Maar doet ik daar een ziekenhuis bezeg, toen dacht ik hoop al dat ik je neert krijg. Nee. Want dan is het net best. Ja. En dat soort dingen realiseren die wel hield niet meer. Waar ben ik, oder wat bad. Dus de meest roege bestemmingen in Zuid-Afrika en Zuid-Amerika zullen wij net meer opzieken. Je gaat een dienen, een productie en belibben. En dan gaat die drang gaat er ik wat oud. Ik kan me heel goed vermijden in Twente en de Achterhoek. En dan wat surf door zo'n stadje in Duitsland. En een tentoonstelling bestellen of naar een concertje gaan. En een bokbierke bestellen bij het Jest. Dan ben ik heel tevreden. Want in wezen is dat hetzelfde. Je zit in een oordecor. Je hebt orentensen. Je hebt orenwaarnemingen. Maar je treffen oerelmeesken. Maar een keer repeteren. Is dat een soort van oerbehoefte om de door uit te gaan? Ja, dat denk ik wel. Ik haal altijd een drompel. Mijn vrouw maakt me altijd een romkje, maar altijd mij de drompel slepen van nou, ik had het ding gekocht. Zullen we dat ding heb je? Die is een aanbieding die interrailkaart. Ja, toch maar roep ik dan. Maar op het moment dat je zo weer binnen maar inpakken en plannen. Maar als ik er één keer binnen, dan denk ik, god ja, ik zit hier in de trein in Genève.
Wat een mooie trein, wat een mooie omgeving. En ik zie al je mensen op het perron en je praat met iemand en je eten en je drinken wat. Dan denk ik, ik voel me hier thuis. Thuiskomen is altijd heel mooi. Ja. Onderwijswezen, ik voortgaan mag even hopen worden, want ik ben er graag thuis. Toch een beetje de dissel die op kon komen, Mart. Ja, ik ben er graag thuis. Ik vermijd mij thuis wel. Er is altijd wat te doen. Ik ben altijd mensen te treffen. Wil ik altijd wel wat organiseren. Dus daar word je dan bijwijzen. Het is net meer zo, liekers voorheen, dat je bij elke kort iets troep wordt poorthouden moeten. Net meer. Dus je kan wel mist worden. Elke een kan wel mist worden. Het is een gemeene vraag, maar ik stel hem toch. Hoe belangrijk is die vrouw van die hele scroerskip in dat opzicht? Ja, nou, ik denk, je leidt nog een hele serie reisboeken. Ik weet net dat die er wel best weer had zij net in het reiswezen. Zij werken bij de Royal Dutch Touring Club. Ik wil ANWB neemt. Het zat een squallen van toerisme die in Breda. Dus zij wil beteten reislustig. Ja, maar ik het type die de douw even hoe de druppel en moest dus. Dat liet Jojo dan onleunen, want alles is al... Het is een beetje een rolverdeling. Ja, persoonlijke travel agent. En de drie om te schreeuwen die ik wil. Alleen hier zat ik schreeuwd stukjes van de Drakse kranten. Dan ging ik naar trainingskamp in Hooghaarlem van Ajax notabene. Ja, je nog wat paken verteld. En dan schreeuw ik dan een stukje van in de Drakse krant. En dat was pleerst, goede oude tijd. Dat vond ik mooi, dat je wat van jouw eigen hand. Ik had Simon Kamichelt interviewd voor de Squalkranten. Nou, ook een mensenleven geleden. Maar die drang om jou te opponeren, zie je er al betiet in. Wat voor squallen weer dat? Dat weer de Rijkspedagogische Academie in Drachten. Mooie, linkse academie. Werd dus door de Veeman de doorsnee van de baarmoeder op het bord zetten. Ik neem maar wat. Willekeurig. Daar beginnen we maar, ja. Ja, fantastisch, ja. Maar ik hier misschien dan wel oorboeken schreeuwen, dat weet ik net. Dit is bij tafel ontstaan. Misschien hier dat er wel publicaties ook meertaligers worden in oorlogssituaties. Ja. Maar acteur zei je bent wel een duo dus. Ja, dat zeker. Wij houden dat van Zimmer versteld, want je moet mij opbijden, maar een beetje bagage heel snel besluiten. Je trein gaat van perron 8 naar perron 1. Ga je nog 6 minuten, dan mag je dus ook gewoon zien, de rommel oppakken en trap op, oersterke trap au, maar je dus als team functioneren. Ja. Hoe kan je dat soort even 4 operaties net zo gauw doen. Nee, maar om het even populair te zijn, een geweldige klik al decennia. Ja. Je dat nog zonder irritatie en ruzie doen kunnen. Ja, dat slag het aardig. Ja. Hoe kan je ook net dit soort reisgrappen uithalen. Nee, dat lijkt me eerst heel lang praten met een Igevjerje, maar elkaar van wat zeggen en ik wil dit en ik wil dat net. Ja. Het is een kwestie van plannen en dan de gaan. Als de trein mist, nou die trein is krek voort, spittig, wat hebben we, een uren, nou shovel gewoon, ja. Nou, dan eten we wat hier, nemen we een uur later, even een boord zijn, clear. Dat is een gevoel, jou even del. Ja, wat een heerlijk leven. En het had mij ook zo bevallen, want een van de mooiste manieren om te reizen is de trein. Je bloeien in de tijd, zat hij verrend. Ja. Je zit in de katapult met een vleertuig, in een decor, het oordecor, van in de tijdzone naar de andere tijdzone, maar de trein brengt jou, nevens het menselijke bioritme. Nou, dan krijg je iets meer de tijd om te doen. Krijg je iets meer de tijd, ja. En je gaat net de verantwoordelijkheid van het vervoer zelf. Dus net de stress van de stuur in de hand. Nee, altijd heerlijk. Sit back and relax, zeg ik altijd. Je kan van alles doen. Je hoeft dat ruddetje, boek lezen, bak koffie drinken, pansje spaghetti eten in de spijzenwagen. Ik maak dat graag. Ik maak dat graag doen. Hij staat altijd al hoor dat genieten kunnen van het lied. Ja, dat wel heel tijd. Was dat leren, Martin? Nee, dat hoef ik net te leren. Je bent zinnig opbracht. Dat we geen vet pad bij is thuis. Hè? En, wat weer midden staan. Dus hij weer tunker hierheen. Dat zat er net om. Elke keer moest mijn werkje. Dus je had wel letter de dingen van het. Mas nu al je leren. Bedoel, wat kon je al je net? Nou ja, ik kom uit de jaren 50, dat wist. Wij gaan elke keer met sprongen vooruit. De welvaart, de vooruitgang. Groei. En je bent mij groeit. Maar we stellen wel eens bij jezelf vast. Ja, we doen geen idiote dingen. Bij Blue gewoon behind. Ik neem net een 5-sterren hotel. We zitten altijd in hostels, hoteltjes.
Of een bed and breakfast. Maar dan kan je wel van een eertje. En dan kan ik maar eens naar een kop koffie met die klassieke, altijd te noemen, croissant. Een eertje. Prachtig, toch? Even over de schreeuwerij, want wel aardig even erbij. In de laatste boek, om het zo maar zo te drukken, is ik een Nederlandstalige versie van. Ja. Even over de taal. We beginnen aan het draaien van een Friestalige duo. Het Fries, dat zit onder die vers natuurlijk. Maar is het altijd Fries-West? Dat is hartstikke in Nederlands kreun zelf. Zo'n vertaling, zo'n Nederlandse uitgifte van Stabij. Dus dat zelf? Dat heb ik op verzoek van Uitjouwer zelfs dien. Ja. Leidt hij dat het Nederlandse Ja, dat leidt wel. Ik heb jaren en jaren een column gehad in een Nederlandstalig kwartaalblad. De schoolmediatheek van de Nationale Bibliotheek wezen. Dus zei ik ook dat Nederlands ik wat oefenen. En ik ga altijd meelezen. Dus Romtje, mijn vrouw, leest ik altijd mee. Is kritisch. En ik maak dat ik wil graag doen. Maar je moet vanzelf altijd extra scherp wezen. Ja. Als je tweede taal broeken. Ik zit met die reizen naar Roemenië, om dat eens even als eikpunt te nemen, dat die aantekening wint voor in het Fries. Oh ja, ja. Of ik ga je er interview gaan, die wordt het net leeuwen. Jan-Pieter Jansen, Silger, die had mij interviewd tijdens een boekenweekend. Ik was een heel mensje Libelien. En die zei, lip me die boekjes eens zien. Nou, A, ik hoorde het net lezen, maar B, hij zegt wel dat het Fries kwam. Al die boekjes, ze gaan straks naar het Literair Hysterisch Museum. Al die boekjes binnen in het Fries. Friese aantekeningen, soms wat Engelse citaten. Dus ik koe ook dan sabroeken van mijn Friese verhalen. Had je ooit wagen op Nederlands te doen, omdat het toch een groot taalgebied is? Ja, dat hier kent, maar dan is de concurrentie volle grutter. Maar is het omgekeerd? Ik weet van collega-schreeuwers die het Nederlands schreeuwen. Dal Verroen en nu zijn bekende Grijnslander, ben even de naam kwijt. Dat is een 50-plus punt. Het een reisverhaal over IJsland schreeuwen. Ja, die hebben mij wel vernemen laten dat die reisverhalen een dusdanig niveau hier en dat het ik wel in het Nederlands koer. Het is ook een vorm van lions, denk ik. Van nou, ik doe het in het Fries. Zullen we hier een publicatiemogelijkheid, nu hier een podium in de vorm van de strikkel. Ja. Let er net meer, maar doe hier nu al een naam. Doe wie uit jou al rij om dat volgende boek uit te jaan. En zo groeit het. Maar ik schreeuw lieke makkelijk en lieke aardig in het Nederlands, maar je moet wat scherper wijzen. Maar het kan wel. Ja, het kan wel. We gaan muziek draaien van Verbeen. Duo Verbeen. Justerje. Ja, Duo Verbeen. Begon in 1990, besteed uit mijn goede maat Bertus Klazinga, ik een ouddragster, en Anko Bauma. En het is een ode aan mijn maat Bertus Klazinga, die vrij jong verstorven is in 2018. En Bertus is wel eens wat onderschat in de Friese scene, want hij was journalist. Hij had hier een schreeuw van het weekblad Friskenvrij. Hij was tekener, kon mooi illustreren. Hij was fotograaf, maar hij kon ook jongen en linige teksten schreeuwen. Hij maakte humoristische lieden, de Jeremiah Anko, tweestemmige humoristische lieden. En ze hadden een heel groot succes, het duo Verbeen. Ik zeg dus dat ze dit hier voor het eerst net meer lik op stik in de top 100 stien. Als het goed jongen, ik weet het net meer. Ik maak hem even als je net mij gaat gelijk. Het bier in mijn blaas weer eruit. Lang omlet weer de blaas leeg en ben ze uit die top 100. Maar het zei wel wat dat ze er zo lang in stien ha. Ik ga vaak mijn duo Verbeen optreden, maar een soort plezier. De boekenweekend 2010, maar ik ga er en lettervol. En ik wil dan een orde brengen aan Bertus als krijgers door de Veeman, linige teksten maken, die goed te jongen, wie ik verschillende genres. En dit is dan een heel bekend nummer, wordt verneemd dat Bertus op een hele aardige, humoristische manier bewerken had. Eigen woorden maken, mijn oorthema. Vanaf was geen hak, geen verstand. Waarom bist du geen vingermien, dat du nooit bist? Viel mij, jut nog wel zo beroerd als justerje. Moest ik het bed weer op, meidje?
kessen slopen, ik weet net hoe dat mat. Duo, Verbeen en Justerien. Huus keer mijn vraag beantwoorden bij deze net is op welk nummer dit baseerd is. Maar dat zie je wel duidelijk wijzen. Het zie op het muzieklistje van Douwe Kootstra, Joert, mijn gast. Ja, ik had een tafel hier vol met prachtige boeken. In je boekje valt op, en dat is een notitieboekje, Douwe. Vertelboekje, en je zit traaien achter. Maar horen we, dit is een serie. Ja. Ik begrijp, doe Horst dus alles bij, was toen een optredens die je hast? Ja, je hebt een bier optredens, dat het nou is als literaire roonleader van de Teun de Vrieskoier in Van Woorden. Of mijn vertel optredens, of lezingen over orenonderwerpen, schreeuw ik alle jaar op. Omdat ik dan weet wat ik dien ha, want het menselijk geheugen is uiterst onbetrouwbaar. Wij kennen dat net samen naar voren, Helly, wat ik 15 jaar lang in Meppel verteld heb bij de Frieske Krieten. Dat moet ik dan nice en dat vind ik dan heel praktisch en heel handig om net voor de tweede keer daar hetzelfde verhaal maar is te dat erin vertellen. Dus de praktische het is mijn externe geheugen. Krijg ik mijn notitieboekjes van de reisverhalen, ken ik dat gewoon naslaan. Ik ben nu op zo'n liedje 800 optredens. Ja, als ze mij dan vregen, en dan denk ik, ja, dat had jij er west in 2009. Wat heb ik daar dingen? Hoe heb ik dat online? Heb ik over Dam Jaasma verteld, dus een verneemde verhalensammeler, of heb ik daar net over verteld? Het mag net zo zijn dat er een pad van de meesten die er zitten, ja, dat verhaal hebben we al jet. Dat jouw mij dan zelf ook een goed gevoel dat ik weet wat ik dingen had. Voor die, of net? Nou ja, de meesten vinden trouwens... Ga je al een keer zijn? Nee, ze vinden het wel mooi om bepaalde verhalen nog eens te jaren. En je verbaast je er een over wat ze ervan onthouden hebben. Nou, misschien maar 5%. Dus toen kan je dat verhaal over de dominee en de bar nog wel een keer vertellen. Ja. Maar het jouwt mij een stukje hard vast. Oh, dat heb ik doen dingen. Ik doe het nou zo. En soms vind ik in die boekhouding van die vertelboekjes ik nog wel eens verhalen waarom ik denk, god ja, dat verhaal had ik nog, dat het lang liep, maar dat zit hier. Laat ik dat nog eens even nice zijn. Ja. En mij waar ik doe optreden, wat voor muziekduo wie dat? Oh, dat wie een die en die en die. Dat wie wel aardig, zo'n die er nog wezen. Want ja, het sliet gauw. Je kan net alles onthouden. Er is nog volle nije verhalen op? Ja, ik doe nog wel nije verhalen op. We waren een periode in Nieuw-Zeeland. Daar ben ik bij een vertelfestival. Daar staat in Nieuw-Zeeland een boervrouw van dichtbij uit Australië. Maar 3 over een vliegen. Staat er op het podium, vertelt een verhaal. Zo'n mooi verhaal. Een soort sprookje. En dan zit ik daar. En ik behark je dat. En ik denk, nou, dit kan ik zo onthouden. Yeah. Dus ik ben in 3 weken thuis. En ik moest naar de vrouwen van toen en nu in Halm. En ik denk, ik hoor het verhaal erin. Dus zat dus een nieuw verhaal op. Of ik lees een roman. En in die roman had de schrijver, in dit geval Teun de Vries, een sage verweven. Ik denk, maar dit is een mooi verhaal. Die ziede, die kopieer ik. En dan zet ik dat op het repertoire. Ja. Kunnen wel eens van pas komen. Als Toon mij een sterk verhaal vertelt, met een kop en een stut. En dan mij ik die stut erom. Dan neem ik dat mee. Ja. Ik om jezelf scherp te houden. Is de hele kunst van het verhaal nou, eerst opdoen, het verhaal beleven over jaren van een oor, en vervolgens de wereld waarin te brengen. Is het bot voor de terugkomst van internet, het hele digitale denken? Of nee, correct hoor zo. Is het van alle tijden? Je terug al die apparatuur, al die prikkels die de mensen krijgen van social media, televisie, Netflix, neem al je maar op, is het verlet van mooi rustig zitten in een sfeervolle omjouwing. Of het nou op een pakje strie is, of een klapstropje, of een bierbank. In een gezellige omjouwing met een man die een spannend of een fleurig of een erotisch verhaal vertelt. Dat verlet is nog altijd heel sterk onwijzig. Dat jerk ik. Het is van alle tijden en universeel? Universeel en van alle tijden en ik van alle leeftijden. Als je een jongere groep hebt, moet je even uitlezen wat een melkbus is. Maar dat zijn maar kleinigheden. Ik vind hem dus... Ja, het zei er genau dat er nog altijd mensen op uitkomen. Dat er in zo'n kerk, een reetskerk, bij zo'n culturele activiteit, dat er wel 40 mensen komen om naar je verhalen te harken. Wat is nou wat? Je moet je concentreren. Er ben je een beeld, er is niks. Je haalt alleen jezelf, je lood, je mimiek en de verbeelding. En de mensen moeten haar eigen filmpje starten.
En ik krijg altijd positieve reacties van een mooi verhaal. En ik ken een variatie of ik ga dit jaar. Dus breng ik wat in beweging bij meesken. Dus die belangstelling is er altijd. En ik denk, het wordt nog altijd sterker, grutter. Meesken hebben verlet van zingeving. Ik ben op zoek naar betjutting. En die oppervlakkigheid en die snelheid van al dat digitale, van al die social media. Daar ben een heel soort mensen op uitzoeken. Nou ja, en wel wil ik best. We hadden de dominee erdoor uitstuurd. Ja. De socialist hebben we voor het stuurd. En alle idealisten bij wie ze spreken. Nou, er komt wel weer een nice soort idealisme op, maar even los daarvan. Dus de verhaal nu Tjerken. En de verhaal van de onderwijzer. En de verhaal van, ik zeg maar, de idealist. Ja, dat we haast net meer. Dus zo dat te verklaren was dat er juist meer behoefte is inderdaad om wat verdieping en de menselijke kant van het verhaal. Of is dit te simpel redeneerd? Nee, ik denk dat dat een hele begrijpelijke verklaring is. In het vaste plak komen mensen van de kwaliteit. Zo van, bekende verhalenverteller. Hebben goede berichten hoe je het. Ik aan de orenkant van het hekje of voor het hekje of hen wegvleend in het middenpaard. We dachten dat we vooraan zaten, maar we moeten steeds met het hoofd meebewegen. Dat begint te krijgen. Hey. Nou staat hij achter in de kerk te oreren. Ik maak dan zwaar dat je de meest kan boeien. En ik ben nog altijd onderwijzer. Jou de meest kan ik wat mij van eigen cultuurhistorie. Zo weet je wel dat wij de eerder worden. Binnen jaren weten ze wel. Heide, plaggenhutten. Maar ik zei, ik ga rieker worden. Er ben 16.000 verhalen optekenen. Mooie verhalen. Die mensen hier een eigen cultuur. Een eigen universum. En ik jou die scot terug. En dan valt mensen de moeilijk iepen van verbazing. Van dat wisten we net. Hoe bijzonder is dat in de jaren 60, 70 zo'n Dam Jasmut juist maar al die verhalen optekenen had. En speciaal in Nederland, ja, unieke collectie in Europees opzicht. Dus toen juist ik wat terug van haar eigen cultuurhistorie, van haar eigen achtergrond. De orale traditie. En dat stellen meesten op prijs. Het valt mij op hoe meesten dan altijd, om een mooi Fries Wuttenbroek en flabbergasted ben als ze dat verhaal jaren. Had geen idee. Want wie in Wolle de verhalen van haar pakjes en bebbers en haar oerpakjes en bebbers. Ja. Even nog een mooie Frieske uitdrukking. Best altijd een natural born teacher geweest. We horen van jongens ervoor. Wie het onvermijdelijk dus toen leraar, onderwijzer worden, zoest? Nee, hoor, doet jou naar de middelbare school op de uitslag steen van. Nou ja, maar even soms zoals Ben en de jongen ja. Dan had je al een gevoel hoe het net uitkomt. Die gaat die kant op. Je maat van mij. En liet ze douwen wie dat ik zou of net? Ze liet ze douwen wie heel scruten voorheen. Is het een verlegen mondje? Ja, ik zit onder de tafel als de fotograaf kwam. Als ze op een burgerschool zijn, we gaan nog een picknick. Wist ik net wat picknick weer. Ja, en in die als die klassenfoto zegt, dan ziet er een heel bleu jonkje wat elk moment ontsnappen kon. Ja. Dus dat is letterlijk wat bijlutsen. Puberteit of nog? Nee, in de puberteit waar dat hield hij beter. De hormonen had voor die wel aardig uitpakt. Nou ja, Johin, misschien ik trog jouw uitkomst wat een minder iets complex, dat weet ik net, maar je moest wel even wrakselen en wie wapper je om ergens boven uit te komen. En dat ontsteert mij de jaren. Je ontdekken hield dit meer talenten en mogelijkheden. En dat onderwijs, ja, ik ga misschien naar de Pedagogische Academie, omdat dat in Drachten de makkelijkste kar weer. Dat weer dichterbij. Een maat van mij ging naar de Sociale Academie. Nou ja, daar gingen toen lieke neters wat in de jaren 20. De Pedagogische Academie zit er wat structuur in. Ja, die ene weer meer van Hendrik Hassies, denk ik. Hendrik Hassies, daar weer de weesheid. Hoe laat is het nou, wat denk je er zelf van? Dat soort niveau. En wat voor cijfer, ja, geef jezelf maar een cijfer. Ja, precies, ja. Waardeer die zelf maar. De jaren 70. Dus doe ik voornaam dat wel aardig ging in de praktijk. Toen ben je daar, hing je bleu net. Maar ik ga wel altijd part-time werken. Al heel gauwachtig. En in die vrije tijden heb ik mijn orentalenten bezocht ontwikkelen. Het schreeuwen, het vertellen, het maken van columns, het uitspreken van columns. Dat is een kwestie van uitslagen nemen. Maar ja, je moest worstelen van economische basis, want freelancer is Friesland is geen vetpot verzeild. Nee, dan is het een hele lietse provincie. Dat ben ik absoluut met eens. We geven naar muziek daar. Karel Maria van Weber. De basson concerto in de F. Ik ben altijd hele zin bij de klassieke deel.
Opus 74, deel 3, Rondo Allegro. Ja, dat en nou is die een- uitlees graag nou. Dat is een hele moelvol. Ja. Dat is een fagotconcert. En ik vind die fagot een intrigerend instrument. Ik kwam er voor het eerst maar in de kunde via het klassieke muzikale merken Peter en de Wolf van Sergei Prokofjev. Het stamt uit de jaren 30 van de vorige eeuw. Ja, absolute klassieker, hè? Absolute klassieker. Er is altijd een verteller bij die het verhaal vertelt. En de personen en de bisten worden spelen, vertolken, verklanken door instrumenten. Het vogeltje is de fluiten. En dan op een bepaald moment, bom, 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 dan komt Paken, grootvader in beeld. En dat is de fagot. En vanaf het begin, toen ik dat voor het eerst jaar vond ik dat zo'n bijzonder instrument dat ik ben altijd wat fixeren op die fagot. Het is een heel speciaal instrument. Hij is heel leeg. Je hebt er wat in van een cello, van een altviool, van een hoorn en de menselijke tenorstem. Het zal ook niet de populairste instrument worden, maar het is wel heel bepaald. Ja, en het is ik dreig om te bespelen, Ja. want het is heel leeg van klank, van toon. Dus het moet heel lang wezen. Het is een heel lange pieper van soms wel 2 meter. Onhanteerbaar in de praktijk. Toen had ze hem in stikken zagen, had ze hem dubbelteerd. Of kon hem net vervieren, ik net op spelen. En van God beschutten ik, dat vind ik zo nieuwsgierig, Takkenbosk, de Toekenbosk. Vlaamse componisten, Vlamingen ben meer taalpuristen als wij, die schreeuwden ik muziek voor Takkenbos. En die van God had een prachtige klank. En ik maak er altijd heel graag naar harkje. En dit is een klassieke van God concert van Carl Maria van Weber. Ja, mooi. Heel mooi zelfs. Karel Maria van Weber, Douwe Koortstra, hier om tafel kwam je mij aan. Straks nog hier een muziekstuk. Het gaat alweer rap. Ik zal even de reclame uitzetten. Dat heet je weer met apparatuur, hè? Best wat van de moderne apparatuur, Douwe. Van smartphones, internet, Instagram, ik neem maar wat. Ja, ik heb een mobieltje om het populair breed te sissen. Is het een Mark Rutte mobiel West alleen maar bellen? Of best wat verder De intussen? mijn Nokia-periode luidt 4 achter mij. Oké. Ik heb een moderne, vrij naaie Samsung die ik gebruik om te appen, te mailen, foto's te maken. Dat is net hoe die voorbij gingen dus. Dingen op de ziekje. Ik bedoel, ik lees nou de dijboeken van Arthur Chapin. Daar wordt al je namen neemt die ik net ken. Hoe handig is het dan om dat even gauw op te zieken als je mobiel jongen listen ha. Maar ik zit net op Facebook, ik net op Twitter, want ik wil al die oude leerlingen, die oppervlakkige WhatsAppen en shit net hoe mij heen ha. Het garage en garop, list toen die voorbij gingen. Let ik gewoon mij voorbij gaan, liet alleen nog maar ouw, het prikkelt jou en het gaat meestal nergens hoor. En zeker in het Friese rondje, dat is een lietsbubbeltje die elkaar dan bestoken, maar mijn tekst maak heel nog geen verlet van. Nee. Je zo'n hartstenken aan de Rier van de stabiele stabijen. Rier van de stabiele stabijen, ja, in die fabel. Ja. Is net van niks is die alliteratie keersen. Ja, want nou ja, daarom neem ik hem ook even. Het is een onderdeel van het boek Stabij. Nou, daar hebben we het aan het begin van het programma al even nog gehoord. En ik wil direct even met mij eindigen. Want met hoeveel een neergast dit dienen? Want de lol spat raar, heb ik het gevoel. Ja, ik had het bij een soort negen dien, omdat ik het altijd mooi vind. Liek als de Wierte Poes gearworking met Jurgen van der Kooi. Wie dit een hele inspirerende gearworking met Thierry Hooghiemstra. Ja. Die het nou waarom is in Friesland. Verleden week kreeg ik vroeger een trip gemaakt bij Gersleert. Werd vroeger Mercure wennen. Dus Daarom komen ze al even thuis, hè? onderhandbereik en net zonder wetter, en net zonder het Friesk.
Hakken mijn soort nog te dingen. Deze fabel heb ik geschreven voor een tentoonstelling voor hem, voor een catalogus. En dat is ook belangrijk dat je het mij nog te doggen. Als ik een opdracht krijg of een vraag. En het is een aardig persoon en het is een geerwerkingsproject, dan schroeit het ik makkelijker. De laatste zin op de achterflap van het boekje is dit. Het is een orde onder de mensen in het beest. Dus net het beest in de mensen. Daar kunnen we van alles over vertellen. Ja. Hoe het omdraait. Het mensen in... kerst het... Ik dacht daar steekt mij een soort van het is geen dialoog, want het wordt een man en een vrouw en een hond. En de hond denkt volweer als volledig lid van de huishouding, denkt die mij. Ja, de vrouw denkt, de man denkt, gedachten, zijn gedachten, want de observeren staan hoon. En die hond had zijn bedoelingen, die had zijn plannen. En die denkt op zijn niveau, en dat kan je als schrijver heel goed verwutsen. Ja. En dat jouwt zijn mogelijkheid, zijn fabel, ik die mogelijkheid. Hij praat, hij denkt, hij organiseert, dan is hij de meeste dingen die wij graag projecteren op besten. Want zo gaat het. Ja. Dus in een fabel kan dan ik alle kanten uit. Ja, en toch pakt net al in het perspectief vanuit de hoen. Dat is een heel mooi verhaal dat die hoen op een gegeven moment biscuit. Want die dat is een weerbad verhaal met een uit van Huizers daarbij. Serieus? Ja, die mij dan niet. Het is van A tot Z is dat Bush story. Ik moet zeggen, daar heb ik me de boost bij uitscoord. Want ik zeg het van me, ik heb zelf een hoen voor het eerst in mijn leven. Dus ik weet hoe het is. Als zo'n beest denkt, de groeten. Ja, lokmenske. Je lokmenske. En dan, ik ga het zet hem op. Ik doe wat oors. En in dit geval wist toen de hoen kwijt, want die ging achter de rij, jongen. Ja, dat is weerbad van A tot Z wat erin het zit. hele avontuur. Dat ging liegen als wat. Geen spoiler wijzen, maar er gebeurt nogal wat. Ja, en, tot wanhoop van dat hoefde ik alleen maar baas dus. op te schreeuwen. Het is een reisavonturenverhaal. Ja. In het Zwartsenbergbosk bij Burgermerheide, bij Noord-Burgum. Ja. Dan denk je wat mat er in zijn boek. Nou, dan kent er zijn avonturenverhaal, Bush story, ken er ik wel in. Ja. Dat hij overleefd, hij mij maken. Want er waren al duizenden in boeken hoe daarbij. Ja. Hoe vierden we ze op? Wat vrienden jouwen ze? Hoe trainen we ze? Hoeft al je net? Nee, er moest wat on tafel worden. Ja. En heel soort mensen en lezers zeggen, ja, daar herken ik onze hond heel goed in. Ja. Nou, ik herken vooral het gedrag van de mensen erin. Ja, dat het nooit doos. Nee. Of het nou een ontsnapte poedel is of een ontsnapte wetterhoon. Mensen reageren op dezelfde manier. Hier. Ja, want ik pak het er even bij. Op een gegeven moment schreeuwstuk als fundament van Tjimke. Zijn reiske functionaire het handboek hond. En vooral dat handboek hond. Ja, dat hier wij kregen van de meesten bij de hond van wie. Ja, maar dat is die pen van hoene-eigeners. Ja. Dat had mij, doe best kort, maar bij een kot jet dat net. Nee, bij een kot net, want je bent je baas voor de kot. Je bent gastjouwer. Wij gaan een kot en een hoen. Ja. En de passen wel eens meestal op de kot. En dan zit dat is die het fretten en het beest redt zich wel. Ja. Maar de hoen krijgt een leest. Ja. Dat is een groot verschil, hè? Ja, heel groot verschil. Ja. Zeker. Ja. Daar ga je wat over te zeggen. Oer de honden. Maar ik dat het hele meesten binnen haar. Dat ben het zeker, ja. Zij past je bij jou aan en je moet je bij haar nou aanpassen. Maar je kent daar dus, je had daar een relatie mee, meer dan mijn kat. Die relatie is er ik wel, maar zo'n hoon is wel, ik wel speciaal. Ik ben opbracht met honden. Ik ben wel een kattenmens, ik hier een kat hoon. En nu hebben we nog een leeskat van de Borrelie die uit van huis komt even. Maar ik ben, thuis zien wij altijd honden. Dus ik hier wel wat met honden. Dus ik sta die daarbij oppikken, geen enkel probleem. Kun je je voorstellen dat je ooit een hoen neemt? Of best dan niet vrij hier te volle kwijt? Ja, dat is wie. Als je een kat kan hem langer redden, maar met een hoon komt het toch wat correcter. Ja. Dus ik denk het net, maar ik sluit niet uit, meneer Willem. Maar als die je neemt, dan neemt ze erbij. Nou, dat zit er nou wel in, ja. Dat zit er nog wel in. Een brave, gezeggelijke, vriendelijke, aardige, langlevende daarbij. Ik trof juist een man eens daarbij en hij zei, 's avonds gaat hij bij ons op schoot liggen. Nou, toen denk ik, ja, dit is de super daarbij. Televisiescherm met een daarbij op schoot. De zwart-witte kat met een pluimstaart. Ja, mooi dan. Arthur Japin zit in de agenda van maart. Jim, Chib, Hoog Heemstra en Do.
Ginnen nog, hoe vaak ging het nog doen? Of is er nog We iemand hadden nog een vaststellen? keer 15 dingen, boeten en binnen Friesland. En vrede 24 maart door we de allerlaatste En tot die tijd, vaststelling daar zit daarbij niks meer ontoe. tussen, Er zit niet nee, nog meer één keer tussen. Ik had het hier bedrokt uit, maar de verroezerij. Bestaan wij in de skiersteens in Van Worden en dan is het, dan had het mooi west. Dan is het dingen. En hoe dan verder? Wat binnen plan? Ja, weet ik net. Wat waait je aan? Wat doe je? Ik concentreer mij nou eerst op dat vraagpartier met Arthur Chapin. Dat ben ik aardige projecten. Dat is wel een meneertje, hè? Ja, zo liep het. Maar in wezen, ik lees nog zijn boeken, is het wat een orenpersoon als dat je aan de boetenkant sjoggen. Dus ik hoop dat ik het meneertje aan de praat krijg. En volgens mij zal dat wel slagje. Don't worry. Ja, nou, ik zit meneer worry. Douwen. Mooi dat je er wierst. Dank u wel. We draaien nog hier een stuk muziek. Dan neem ik het maar even. Cornelis Verdonk. Ave Gratia Plena. Ja, dat is wezen groet Maria. Dat is die textueel verzeld zijt mij dat net volle, want ik ga niet met de religie en ik net zo volle mij Maria. Maar wel mijn oude muziek. Ik mij graag had je naar muziek uit de 15e en 16e eeuw. Oude muziek, renaissance, barok. Dat is echte muziek. Dat is puur. Je jere de instrumenten, je jere de stemmen, al of net meer stemmig. Daar kom ik geen bakken met Japanners en elektronica aan te pas. Dat je denkt, wat jere je nou, wat is echt en wat is net echt. Ik word er altijd restig van. Nogmaals, met de inhoud heb ik net volle. Het is krijgs met de cantates van Bach. Die ken ik wel 2 keer in het jaar. Alle jaar die hele meter cantates beharkje. Schitterende muziek. Zit fantastisch in elkaar. Inhoud is al je religieus, want andere onderwerpen heen ze in die tijd. Ik amper, dat is logisch. Maatschappij weer er heel oprichten. Maar die geestige melodieën, ja, die rennen heel mooi, heel rustig. Die komen bij jou binnen. Er zit dan een harp of een viool of een authentiek instrument of een warheltje achter. En ik had verleden week nog naar een concert geweest in de Ministerkerken in Ljouwert. En dat ook de eigen ticht. En dan denk ik, ja, je komt wat iemand in de meesten in kerken beharken. Dat komt je nou ik nog altijd bij mij binnen. En elke stream binnen die muziek, de alt, de tenor, maar ik de harp en de oud cello, want het zijn vaak authentieke instrumenten, kan je één voor één binnenlitten. En dat vind ik het mooie daaraan. En het bewijst me weer dat zonder skiernis geen verhaal, denk ik. Hè? Nee, de basis zit er en de basis moet er wezen. Maar altijd even achterom zijn. Dank u wel. Het weer mijn genoegen. Mij ik.